Omroep Friesland werkt al langer keer met RTV NOF. Met de subsidie kunnen nou 3 journalisten aangesteld worden die de Westereners standplak krijgen. Nou, dit smiet voor u op dat er gewoon echt 3 mensen beschikbaar komen voor de regio die echt alleen maar bezig zijn met journalistiek. En dat binnen 3 FTA, dus dat ben ik 3 fulltime journalisten in dit gebied. Ja, en dat is net wat dit gebied nou op dit moment had, zeg maar, voor de streekomroep wij. En dat is wel echt heel mooi. In feite krijgt Omroep Friesland er een redactie bij. Hier op Westerijn. Hier komen 3 redacteuren te zitten die het volslijn werkje voor RTV NOF. Maar verhalen die ik voor u nieuwsgierig binnen, krijgen wij ook van deze redactie. Bij meesten van u, ze worden stiepen met opleiding, met spullen. Maar dit wordt hun plakken en hier worden de verhalen maken. Daar moeten 3 journalisten van aangenomen worden. Het geld komt uit een pot van het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. Het had als doel de lokale journalistiek beter te maken. Dat is ook wat vanuit het ministerie heel belangrijk vonden wordt. Er staan 3 lagen krijgt, de nationale journalistiek, de regionale en de lokale. En dat je dat al je met elkaar verbinden. Want het kind zelfs zou wezen dat hier een verhaal maken wordt dat zelfs landelijk nieuwsgierig is, dat de NOS het ook beroept. Een omvulling vanuit dit project is heel mooi daarin, want dat zal een enorme impuls aan de onderzoeksjournalistiek in de regio. Als het om Omroep Friesland leidt, bloot het net bij Noord-Eerst Friesland al in. Dit is onze eerste pilot en waar kunnen we in de toekomst nog meer van dit soort pilots opzetten.